maandag 20 januari filmbeurs in de Roma, de tweede filmbeurs in de Roma. Het zijn allemaal mensen die gek zijn van een filmaffiche of van pellicule. We combineren dat als we het over een monumentenvereniging met rondleidingen door onze vrijwilligers. En Ronnie Pede heeft ook nog een affiche tentoonstelling geplaatst op het eerste verdiep van de Roma, waar de mensen ook nog kunnen langskomen. Wel, mijn verzamelgoede is gestart in 1950, toen ik geboren werd, denk ik. Ik ben dan ook eigenlijk in die filmwereld gerold. En eens dat je daarin bent, moet je geen affiche meer gaan zoeken. En was dat geen moeite om die affiche te hebben. Het kwam gewoon weg tot u. Ze belden mij gewoon op. Ronnie, komt hier uw auto vol water voor zo'n affiche? Zo simpel was het. Deze poster is misschien wel de meest bizarre, omdat er letterlijk niks van film op staat. Dus de film heet eigenlijk Het Sluipende Gift. Het is een Oostenrijkse voorlichtingsfilm, een seksuele voorlichtingsfilm. En in die periode, want de film stamde uit 1950, mocht men eigenlijk niet openbaar publiciteit maken voor dat soort cinema. En door de seksuele revolutie in de jaren 60 is dat genre verdwenen, omdat het niet meer nodig was van de mensen op die manier in de bioscoop te informeren. Ik heb hier 10 jaar gewerkt en ik was hier operateur. In die periode was het brandbare film en heel streng. En dat is een operateur die mij dus alles heeft aangeleerd. Elke dag een beetje meer mocht ik iets meer doen. Ik heb mij hier kunnen uitleven in Rome. Dus ik kon alles organiseren, ik kon het voorprogramma beter maken. Ik kon van overal publiciteit meebrengen en gebruiken in Rome. Dus iedereen kende mijn voornaam, maar nog mijn familienaam niet. Dan hebben ze gewoon de cinema erachter geplakt en dan heb ik hier Paul van de Roma. Ik heb hier een boek, Robbe de Erte, misschien ken ik die koude naam mee. Hè. Paul van de Roma is ook goed, hè, jongen. Ik probeer me in te verdiepen, ik ben nog niet heel bekend. De film is zo interessant, omdat er veel affiches zijn te vinden van oudere films. Een verzamelaars rond en die de hele dag staan om van alles te verkopen. En de oude films spreken me heel erg aan omdat er veel nostalgie in voorkomt. Maar ik probeer er wel mee over te leren en op deze manier kom je daar wel mee aanraken.